april 1994. Een Groenstadbal! Op de Kanto! Het bos Bessenbos is geasfalteerd. Marco en Anton leggen zich er niet bij neer. Ze kraken de boswachterswoning. Land en dier vinden in de hut beschutting voor het oprukkend stadsleven. En ook de kleine mens wordt niet vergeten. Ko en Anton staan pal voor iedere bedreigde diersoort, hoewel ze in hun ijver wel eens een steekje laten vallen. Welkom, groenbuizers en vrienden van het tropische regenwoud. Bij weer een nieuwe aflevering van het groenste programma van Nederland, de Code Boswachtershow. Deze keer wel een extra feestelijke uitzending, want mijn vriend en postbode Anton Gleuf is jarig. Hij denkt dat ik het vergeten ben. Sst, jullie komen zometeen. Hoera! Hoera! Amigo! Zo! Ben je niks vergeten? Nee. Ik ben niks vergeten, Anton. Kom, zie je niks aan mij? Nee, Anton, ik zie helemaal niks aan jou. Ja! Ah. Een pakje koffie. Wat wil je doen? Houtje, ik hang een originele verjaardagskalender. Oh, goed idee, Anton. Erg handig, Ko, als je wilt weten wanneer er iemand jarig is. Lijkt me een heel goed idee, Anton Gleuf. Dan kunnen we dat niet vergeten. Zodat je weet, Ko, wanneer je iemand moet feliciteren. Ja, dat zeg ik. Heel handig. Zodat je op tijd een cadeautje kan kopen, Ko. Dat je op tijd een cadeautje kan kopen. Ga jij maar eens even rustig liggen. Je lijkt me een beetje overspannen. Als je jarig wilt zijn, moet je eerst geboren worden. Dat gebeurt overal, geboren worden. Ook in de natuur. Maar sommige dieren hebben wel extra veel reden om hun geboorte te vieren. Omdat het een wonder is als hun geboorte overleven. Zoals de giraf. Een baby giraf valt bij zijn geboorte wel 1,5 meter naar beneden. Op deze manier knapt de navelstreng gelijk. Andere moederdieren bijten de navelstreng van hun babytjes door. Maar de nek van een moedersiraf is zo stijf, ze kan hem niet goed buigen en er niet bij. Daarom laat ze haar jong van zo hoog vallen. Als het jong nog duizelig van de val in het zand ligt, begint de moeder het taaie slijmvlies om het dier weg te eten. Zo kan de baby bewegen. Binnen een uur moet het kleintje kunnen staan. Dat moet omdat een giraffe in het wild een kuddedier is. Altijd maar op trektocht, op zoek naar verse blaadjes en om te ontsnappen aan wilde dieren. Het is een hele kunst om met die lange spillenpoten stevig op de grond te staan. 4 poten die allemaal een andere kant op willen. Dan val je makkelijk op je snuffert. Maar als het lukt, is er reden om trots op jezelf te zijn. Jij hebt het verdiend om volgend jaar jarig te zijn. Ga maar. Anton Gleuf, van de Sempelaar! Ik ben geen man van Nederland! Ik dacht... Oh, jij moet niet denken, denk eens voor mij. We hebben het feest georganiseerd en gasten uitgenodigd. Gasten? De hele familie. De hele familie. Oma Arie, oma Albert, de nichtjes Katja en Kitty. Dat is 4x2. Ontelbare cadeautjes. Het gaat niet over cadeautjes. Het gaat over de intieme gezelligheid. Onder elkaar zijn. Zwaar. Daar zijn ze. Anton,
Anton, ik, als je oom hebt, hier, om samen met je nicht Katja. Dank je, oom Arie. Graag gedaan, nicht Katja. Fijn gevoel, oom. Van binnen, hier om jou namens de hele familie iets aan te bieden. Rondgegaan. En wij zijn gekomen op een rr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 
Oogjes dicht. Een nieuwe theebal. Een videospel. Nee. Een gleuf. Een spaarwijker. Goed geweld. Nee, Anton. Hij is nog leeg. Oh, bedankt. Ja, wij dachten, dat is misschien wel leuk ook voor je vriend. Hm? Dat dacht ik ook. Vlug over naar de natuur. Varkens zijn sympathieke scharrelaars. Ze zijn niet dom, ze zijn intelligent. En ze kunnen heel handig met een kraakbeenschijfje dat in hun neus zit in de grond vroeten. In de middeleeuwen werd een varken gebruikt om de grond om te ploegen, want in omgeploegde grond wil de tarwe beter groeien. Varkens worden nu nog gebruikt in Frankrijk om truffels, dat zijn een soort paddenstoelen die zo'n 40 centimeter onder de grond groeien, op te sporen. Wat een heerlijke truffel. Ook even ruiken? Vroeger gaven de mensen elkaar een echt varken op hun verjaardag. Dat varken werd dan geslacht, aan het spit geregen en heerlijk gebraden en daarna opgesmikkeld. Vandaar de uitdrukking, een feestvarken. Bezoek, Anton. Cadeautjes, Ko! Hey. Anton, ontzettend gefeliciteerd. Anton, is dat een collega van je? Nee, dat is... Ik ben een neef van Anton. Een achterneef. Neef J.W. Ah, neef uit... van tante... Tante Ada uit Sittard. Jullie moeten allemaal de groeten hebben. De groeten terug. Kopje koffie en een ferme punt. Nou. Dat is zeker geen familie. Maar wie is het dan? Ik denk dat het iemand is van de regering. Een spion die ons eruit wil hebben. Wacht. We weten niks zeker. Ja, nee, we moeten hem ontmaskeren. Anton, er is iets niet goed. Dat is geen neef van ons. Ah, mijn oma, dat is een volle neef. Want wat heb ik gekregen? Een postzegelalbum. Met inhoud. Eiderijtje. Volgens mij werkt hij niet eens bij de post. Kijk, Gleuvers, ook deze week een enorme bijpost. Dus gauw door naar de eerste brieven. En de eerste brief komt uit Woerden. Lieve Anton Gleuvers. Gauw door naar de tweede brieven. En deze brief komt uit Lunteren. Groetjes van Gerben, snel en beste koe. En allerbeste en liefste. Oh, Marie, dat ben ik hier. Hou door naar de derde brief. Vierde brief. Vijfde brief. En bij deze wil ik graag het volgende poststuk openen. Ja, Anton. Stop. Anton is jarig en Anton leest de post. Ja. Gauw door met de eerste brieven. En de eerste brief komt van Sanne, beste Ko en Anton Gleuf. Vorig jaar hebben mijn vriendinnetje en ik met carnaval gewonnen. Wij kregen 2 vissen.
Ze zwemmen in het aquarium op school. We noemen ze Ko en Anton. Ik vind Anton de mooiste. Groeten van Sanne. Groeten terug, Sanne. En Sanne heeft nog een tekening gemaakt van dat aquarium. En hier zien we de bijzondere gleufvis en de kogepen. Gauw door. Gauw door met de spelletjes. Ja, spelletjes. Goed idee. Heb je ook posten? Stuur die dan naar Code Bos. Laat maar zo ter attentie van Anton Gleufvis. Ja, posten. En dan nu het briefrecht op de mat. Attentie, ik tel 3, 2, 1, ja! Nu gaan we neef JW ontmaskeren. Ik geloof dat JW nog moet gooien. Ga je gang. JW. Toen je een lage gleuf. Even over. Ik geloof niet dat we iets over hoeven doen, JW. Ga maar eens even zitten. Een ondervraging. JW, hoe lang ben jij al spion? Spion? Voor de regering, ja. Regering? JW, wanneer wordt deze woning ontruimd? Ruim? Ontruimd. Ik ben spion. Ik ben afgekeurd. Waarvoor? Voor de postbodenacademie. Aha. Ik wil postbode worden. Postbode worden, wie wilde nou? Postbode worden, als je nou boswachter wil worden. Maar waarom in vredesnaam postbode? De hele dag is zonder kleur gedompeld in een saaie sleur. Hou mijn ogen amper open, maar dan zie ik er een lopen en dan krijgt de dag weer fleur. De vieren tred op het pad, elke brief recht op de mat, dat doet de postbode. Je ziet ze in het hele land, ze zijn voorkomend en galant. Dit is Rosa. Rosa. Ik weet niet eens wat het is. Rosa vindt zichzelf veel te gewoon. En als ze ook nog moet verhuizen... Dag, Jonebo. ...verandert haar wereld compleet. Jij overleeft het wel. Ja, maar hoe? Wauw. Waanzinnig. Wat doe jij nou hier? Oh, wat ben je lief. Ah, die steen doet het echt, ja. Ja, mijn eigen hond. Everything is fine. Yeah.